Veelt het als een afscheidstournee? Ja, het viel wel zo. Het viel wel zo. Nu hebben we misschien allebei de punten en nu hebben wij het. En dan barst het feest los. Wij zitten in de archieven, dus ik ben de omroep helemaal terugspit. En ik heb fragmentjes gevonden van Henk de Jong, de trainer. Want we volgen daar al die hele leven. Dit is het eerste fragmentje en de vraag is of je er dan op reageren kerst en wat dit voor jou betekent. Direct weer, krijg net. En dan is het uitverdienende van Drachten. En dan vindt scheidsrechter Schenkels het mooi west. Drachten wint mij 1-0 van Blauw-Wit. Ja, dit is bij Drachtste Boys. Daar ben ik begonnen als hoofdtrainer. En ja, daar ben ik eindigen na 3 jaar hoofdtrainer. En daarvoor zo'n hier jeugdtrainer. Hier gewoon een contract, hè, weer landelijke jeugd toen. Weer bijna het allerhoogste niveau van Nederland. En toen had Drachtste Boys met de kans om hoofdtrainer te worden. Ja, er waren jongens die waren ouder dan mij, maar die toch goed met die jongens om te gaan. Hadden ze me geholpen, hè, want ik ben gewoon beginnend trainer. Ja, en dan eindigen we met de periodetitel. En nu hebben we misschien allebei een puntje en nu hebben wij het. En dat is voetbal. Hè? Het gaat gewoon om wie de goal maakt en dat kost je gewoon aan alles vernemen. Oh ja. Geweldig. Dat wie het hier dat je hem de periode pakken. En ik wil inderdaad beginnen met Drachtste Boys, want dat is natuurlijk die thuishaventje een beetje. Daar is het al je begonnen. Hoe wie die club voor jou? Nou ja, en dat ik daar de kans kreeg om trainer van het eerste te worden, dat had eigenlijk alles gebracht wat er later kwam is. Want dat ze dat nadien in, ja, wie ik nooit trainer worden van Cambuur of orenclubs. Ten alle tijden, ondanks vermoeidheid, proberen een organisatie te houden. Voor de rest hoef ik niks meer te zeggen. Je weet wat we willen. Het komt nu aan op karakter, op ploeg. Ja, bij Sneek ik zo'n mooi ding, mis. Daar heb ik zo'n mooi ding mee maken. Ja, ja, dat ding die vergis net. Hoe kan het dat die voetbalvrouw dat je net verloren had? Als je me aan ze dooruit, dan denk ik bij mezelf, wat voor meisje wil ik werken. Ik wil een goed meisje wezen, ik wil net rancuneus wezen. Als ik leuk waarom door iemand wat chemie zei, dan wordt iedereen leuk. En tuurlijk klik me net om je kan gaan, dat doe ik net. Maar dat doe ik wel op een subtiele manier. Of een keer recht uit, dat kan ik. Maar daarna ben ik het 1 minuut later weer vergeten. Strijd, ja, gewoon op genieten van die wedstrijd. Niet weggeven. Eén kans op het kampioenschap van Nederland. Ja, er zijn een hoop mooie dingen gebeurd. Hè. Bekers won, noordelijke bekers, landelijke bekerfinale spelen met amateurclubs. Ja, er is een hoop gebeurd. Dan het volgende fragment en dat is deze. Harkemasse Boys. WHC uit. Prachtig, dat vind ik mooi. Just die beeld nog wel eens waarom? Nee, dat had ik net wel vaak zien. Zo. En hoe is dat om dat waarom te zien? Ja, prachtige tijd. Harkemasse Boys. Ben ik via Pieter Spinder gekomen, mijn kameraad. En ja, daar hebben we zo volle leuke dingen in. Met prachtige voetballers en prachtig fanatiek publiek. Daar hoor ik van, aparte clubs. En ja, daar heb ik bijna alles gewonnen wat er te winnen voor. Hè. Dat is echt een hele mooie tijd. Ik voor u als gezin, een hele mooie tijd. Het wie ik voor jou de opmaat naar de grote club daar West nou zist voor de tribunes, Cambuur. En daarbij heb ik zelfs een fragment en ik door haast wat te weten, dat is een dreamenkerst. Als Volendam intussen maar 3-1 achter zit, valt de beslissing. Adnana Tigadouini maakt het de bevrijdende 2-0. En dan barst het feest los. Ja, die Excelsior uit, hè. Ja, toen verloren mijn leven. Maar toen verloren mijn leven, ja. Waarom verloren die leven? Ja, dan wist besprutsen in de programma's op televisie. En ja, dan wist bekend en dan zeiden de meesten, ja, wat een aardige man. Ja, even later draait het alweer bij, maar een speciale man. En letters vind sommigen meestal wel leuk, net leuk. En dat cykeltunnels in de jaren en ook je dus leven verloren in. Want dan komt hij in de Eredivisie. Hè? En zo'n weer gelukkig eerst Dwight nog trainer. Maar ja, later ging Dwight ik voor en toen moest ik het zelf gewoon nemen. Ja, en hoe je dan binnen, dat snappen sommige mensen net. En later wel al, ja, maar dat kennen ze net. En ja, dan verhoort het je leven. Hè? Dan schon mensen je. En nou ja, zij is dan niet een keer. Terug naar de volgende.
Prachtig, hè? De Graafschap. Zie je, Siki Diana. Die vrouw. Dit is promoveren maar de Graafschap in 2017. Ja, dat vind ik speciaal, ja. Ja, de Achterhoek is heel uniek. Dus dat is een mooie wereld om te wijzen, maar ook om te sporten en om te voetballen. Als bij de Graafschap trainer het best bent, dan mag je wel heel trots wezen. Hè? En datzelfde is hier bij Cambuur. Het zijn net de makkelijkste clubs. En als je het even volhouden kerst, ja, en kerst op een goede manier weer voortkomen of terugkomen, ja, dan mag je wel heel trots erop wezen. Wat docht het maar daar als die beelden nou weer omsjost? Prachtig, vind ik prachtig. Maar we gaan mooi wat presteert met z'n allen. Hè? Het proberen we altijd iedereen erbij te betrekken. Net Henk de Jong, met dit doen we met z'n allen. Dus ik krijg als heren en dat hebben we daar ook altijd in, altijd met z'n allen. En daar ben ik trots op. En als ik dan zie wat het teweeg brengt, vind ik echt mooi. Het is afgelopen bij Jong AZ tegen Cambuur. En de vreugde is wederom enorm bij de ploeg uit Leeuwarden. Ja, 12 jaar. Stond 0-4 voor met rust. Coronatijd, hè. Zo. Toen moesten we met de bus weer om. Ik zo mooi. En toen kwamen we hier. Ja, af en toe bij het oude stadion natuurlijk. Hè. Maar de meesten moesten op een gegeven moment weer voort, hè, vanwege de corona. Dus, maar dat weer ik prachtig, een mooi team. Eerst zijn de meesten, iedereen moest voort. Hè, toen we kwamen met Sander weer toen. Iedereen voort, 4 man hol, nou, dat wordt niks. En toen hebben we dat zo mooi opgebouwd. En ja, dat resulteerde in 2 jaar achter elkaar kampioen worden. Bij Cambuur. Hè. En achteraf is het mooi dat we toen net promoveerd zijn naar erop, want het was gewoon corona. En dan ben je 2 jaar kampioen achter elkaar. Dat was zakknap. Nou, daar ben ik wel heel trots op, ja. Dan pakken we de volgende hichtepunt. Het laatste, denk ik, hichtepunt. En ik denk daarmee dat je het ook precies wist, was het Sjost. Want zij heel lang lien. Wie dit net. Nou, heeft denk ik al een beetje een idee wat ik challenge wil. Jawel. Maar dat wil ik nog wel even zien, hè. Ja, bam, daar gaat er. Tony Jonker weg. Promotie. Ja, dit is zo'n lekker gevoel, hè, na die hele drukke maand. En dat we dit presteren, dat weer echt heel knap. Maar iedereen weer, hè, je supporters, dat we hier 's nachts komen. Ah, dit vind ik echt heel mooi. En toen wist ik, de hiek van de voorhand zijn, als we promoveren nou, dan stap ik. Want ik wil op het hoogtepunt stappen. En dit is het hoogtepunt voor mijn supporters, voor mijn spelers. Ik ben wies met die jongens, dat is zoals ik zei. Dat kan je zien. Want oorsom is het voor mij, ik zei. En daar ben ik het meest trots op, hè, dat je liefde voor elkaar hebt. Sportliefde, dat er is, dat vind ik mooi. Het is goed zo. Het is goed zo. Dank u wel voor alles, Jim.